een goeie. Het was uitzonderlijk mooi weer in Nijkerk. 12 november. En dan bult de appelzoenen bij hem. Deze bij hem die wil op een of andere manier wil die zijn appeltjes net kwijt. Deze laat zijn appeltjes wat makkelijker vallen. En als ze vallen, dan wordt eigenlijk voortnaakt door de vogeltjes onverretten. Dus alles wat op de groen lijkt is ook al onverretten. Maar behalve appels hebben we nog meer in de tuin. En dat is het dierenleven. Dus ik even zien laten. Die had me jet, denk ik. Ja, hier wordt in wat kropen nou. Zoals ik zuchten. Ik zal even stil aanwaarts. Je begint eraan wat te bewegen, denk ik. Ik verstap je mee achter de benen. Daar in de vierde, daar rennen de reeën. Die staan hier altijd in het bosje naast dus nu. Dat gaat wel mooi om te zien. Hè? Maar bij wat zijn we totdat die egel weer beweegt. Nou, dat is hier Freek Vonk. We zullen even van de snijvieren genieten. Al je een goed weekend. Laters.